Awan sabi din na kabinet at DC sa dedrape, di mo kapting Dankie, leg je een probleem uit dat er naman kon, door bel kanapé. Ja, luister dan. Ja, die mensen gaan nog veel moeten betalen om naar de bank te gaan. Dus wat we gaan doen, hij legt kanapé, wallo leg horen uit. Dan nou, hier mevrouw Melgers, u heeft het gehoord. We gaan bellen naar de minister van Financiën. Dat alles money. Wij moeten je helemaal beleden, maar zo moet je doen alsof je dom bent. En zo gaan ze om met die mensen. Want een DC kan niet bellen naar minister van Financiën. Een minister van Sociale Zaken. Sabat, hey, wat probleem de? Dan moet bel minister voor Financiën. Denk kan door een oplossing. Maar hij heeft weer voor me gelogen. Ik zeg u, president. U heeft het goede zaken in gedachten. Maar de commissies van u fungeren niet. Dat zegt mevrouw Melkers, omdat ik het zelf ervaar. Er is zoveel nood in het binnenland. Er is zoveel leed in het binnenland. Wij helpen de mensen die geen verzekeringspasje hebben. Die vrouw die helemaal die naar de stad moet komen om te bevallen. En dan heb je weer een afdeling, Slaans Hospitaal, die een x-bedrag de mensen moeten betalen, schuldbekentenis tekenen. Wij als organisatie werken het weg. En die vrouw, die krijgt dan de kaart op de dag van bevalling. En wanneer ik die vrouw belt, Arkimang, dan is die vrouw weer onderweg naar Mungo. Ik dacht, je go Mungo. Ze zegt, ja, me go naar Mungo. Dat vrijdag me kom baka. Dat wan tak wan san ne pu in het dorpu. Wan kraamvrouw, dat wan tak wan san moest pot in het dorpu. En als je pot wan, je maakt wan beleidsplan, zonder of je sabi sana aan nou toe, dan zullen jullie zo blijven.